Ekjran! Laat ons topranen en God kennenleren. Welkom lieve vriend, welkom to dit programma ekjran. Dankzij dat u vandaag hier erbij bent. Met mij heb ik hier vandaag John en Lisa Rempel. Welkom hier, het eerste Mal, Lisa. Yes, dankzij. Wie willen einfach vandaag Dalla John zijn hier zich hier über die vertellen. En Lisa heeft ook nog veel miterleefd en dit te zijn. Aber wo wir die Kindheit von klein und John? Meine Geschichte fängt da an, wo ich 5 Jahre alt war. Trocken meine Eltern naar de States, in beter aankomst te gaan. Von Mexiko naar States? Ja, van Mexico naar USA trokken zij. En toen, we hadden een fijne leven, we hadden een fijne start, we kunnen fijn omvang zijn wieder te merken. En we waren op plus 5 jaar, maar zij eindigden extra te Duitsland. Ik was 10 jaar oud. Wow. Ik was 10 jaar oud en zij gaan daar iets op me hebben. Gaan ze te dood. En dat verschadert mijn ganze Welt. So, wie studeert ein Kind oder wie viele Kinder? No, we waren 5. Ik had 2 oudere Geschwister. So, je waren nu 5 wezen Kinder. Wat passiert met jullie 5? En wat du so soort kostuumreizen, ja, zoals ooit van het als, zal die Schwester nu kijken. Man geht dietje, dan soll du een Kontante zal die Schwester nu kijken, aber kijk den Moment, waar sich keiner einig, so wie blijven du wohnen, du wirst een Prädialit, een Missionslied, wat du dein Bereich wo wir dann wären, so soll Leute uns beernt wohnen. Für die erste Zeit, aber sie müssen 3 noch Kanada tragen. Sie müssen 3 durchfahren, so, wie uns war ein anderes Heim neue Sachen, ein anderes Lied, was du nicht hörst. Sie übernommen uns, und, ja, wir wären nur aber nicht lang. Wir wären nur für die erste Monate, was dort Leben zu schwer wir, entweder zu schwer mit uns, so, mein Onkel kam uns holen, hier von Mexiko, ich kam uns holen, dort wir können kommen am schaffen, dort können wir beernt sein. Ich habe ein Haus gegen Gott dort. So ist die deutsche Welt bekannt als Gott hat alles geplant. Als alles im Veruit geplant wird, mit uns Lebens wird worden. So ich habe Gott die Schuld, die hast mein Leben ganz nicht gemerkt. Die hast mir alles fortgenommen. Und ich will nicht von den USA fort, ich will dort bleiben. Zodat we nog eindenken, okay, van hij zijn steden zien plan haben. Dort kannst du bloß einfach nicht Dat kan ik bloß nicht annehmen. So, wir kommen hier in Mexiko, wir können hier in Station eine Show gehen. Aber du, dann am Abend eng, so wir werden Volltid Arbeiter für sie Sturm. Und in der Stur, ich sag immer nur Anerkennung. Alle Menschen, die dran mir wären, ich will Anerkennung. So, ich fange an zu lesen, ich fange an die Geschichten abzumerken. Wo du was so werden, denn ja viel Dollar uitdragen, wat als voor werkelijk zo weer, bloß dat ik wil anerkennung kriegen, dat ik wil gezien zijn. En dat hij op krijgt die jeden dag, de mensen die vangen aan met het zien te starten, ze vangen aan mijn nummers te nemen, en waarheid, ik ben een label, aber dat hij wil. En dat laadje wat ik vallen in mijn hart, wat mijn ouderen te doen zijn, dat wordt niet gefällt. Jetzt muss man deine ist ein Liebidel nehmen, dein, oder ist, ja, das ist mit Zeit starten, dein, das mögt doch noch bloß einmal geraten. Ich fange eben dem an, Geld zu stellen. Du da, okay, wenn ich Geld habe, dann würde ich meine Dinge tun, dann würden die Menschen mitweichen. Und ich das einmal mehr. War die Menschen dort an, dort die Leute? Dann fuhrt's noch nicht. Ich hatte die beste Zeit, wo ich da für mich selbst kann hauen, aber über dem, der war der Abfall, dass ich Geld hatte. Ich hatte in der Zeit auch angefangen, Reifenstigkeiten, Scheidigkeiten von dort Geld. Und ich schaue einfach, ich sehe, ich da sogar meine Scheidigkeiten, das warum ich so viel Geld habe. Und entweder nicht deutlich, aber ja, sie hatten nicht Proof, sie hatten nicht Weicht haben mir noch Proven. So Leute mir noch immer war der Tag, bei einem Tag,
waar mijn onkel ons geen ever. Ik heb uit van doen. En ik vind een stukje in versterk, wat ben andere lied, ik schaf een andere man, wat hij dan antwoordt, wat ik weer en van waar ik kwam. So hij maalt me aan, hij vond dat aan en zei mijn onkel dat waar ik weer. En zo hij moest trainen mijn onkel. En ik wil op een niet lang trip met mijn onkel, want hij had andere plans voor mij. Hij had me al gemaakt dat ik dat schrijf Isa Schachren. Rij van Schachren zou je zat nog niet vast. Hij schrijft me, voor mij hem leg, schrijft me nun hier ook dat mag ik zo groot schrijven voor het stoel, maar wie anders heb geleerd dat je zat me goed vastnemen. En dat je zat nog niet vast. En dan war ich wat zei het hem gruwen weer, maar ik steed dat mir dat dichtbrengen dat ik ja aanzag kreeg, mir ik me hoort. So, weil dat je zat me niet kan vasthouden, so en geen wacht hem dat proeven dat ik ja scheidig schaffen deed, so ze wissen niet wat ze met me kunnen doen. Zij zeggen ze kunnen me niet vasthouden. So mijn onkel werd zich einig, ze willen me in het centrum dan. Het centrum hier, zoals ik de kant hoor, dat we je een tam van drugs loskomen, van alcohol loskomen. So ik als een steler, als een lener, in ganz Schachren, ik zal niet in het centrum. So, Du kannst nicht verstehen. Dat kan ik niet verstaan. So ik weer 6 maanden vast, toen werden christelijke lektionen gebracht, eine naast de andere. En ik heb me op een ganz tegengesloten. Alles wat ik wil leren, wie van al deze grote jongens en mannen wat er naam zijn, wat we werkelijk wissen, wat we een slecht leven vieren, een drugleven vieren. En ik wil opmerksam, want zij wordt vertaald en dit wat je doen hadden, dat wil ik je nog doen. En nu 6 maanden wat ik te vast weer. In deze 6 maanden, ik moest een van 2 dingen doen. Wanneer ik dit weer doe, dan moet ik daarna weer uitkomen. Ik moet omvangen een andere gezicht opstellen, een andere vriend te gaan, zodat die worden geloven, ik had je anders. Dat u Rüdkes. So wat ik deed, ik vond om ver te lezen, ik vond om Bijbel te lezen, ik vond om te zingen, ik vond om dus een Christen vertalen. En zo over dem zij zeiden te mij, weet je wat, als fijn je doen, den doet hem dan kost eruit. So dat is wat ik deed, ik hield tot je zegt op, ik hield de leidens op en wat den dag wat ik eruit kan. En den dag wat ik eruit kan, dat is vanuit mijn vrouw gaan leren dat. So, wo wir ihn trafen, Lisa? Interessant. Interessant. Wo traf sie an? Op een goos. Okay. Monkey Jugend. Monkey Jugend, okay. En wat mir constant denken deed, is, ik dacht bisher, ik kan hem bloß nicht lieben. Wir lernen uns später kennen durch das Jahr. So, wir fangen, ich glaube, wir ein bisschen über ein Jahr, was wir anfangen zu daten. Von was wir uns actually kennengelernt haben, was wir anfangen zu daten. Aber für eine lange Zeit, ich dachte, bis never in meinem Leben, wo ich war mit den Jungen. Weißt du, was er für ein Jung wir? Well, I mean, dass wir von, dass wir von Büten zu sein. Okay. So, aber nur das Jahr, dann, hat er al, ik geloof, er al wat aan geändert. En vielleicht in mir auch. Vielleicht wie gar nicht ganz so aufmerksam zu so beste Dinge, you know, der Charme, da können sich auch noch Fan abstellen. Aber dann fangen wir an zu daten. Ja. Okay. So, dann kommst du dir rüten, was passiert, als du ich bitte best? En als ik doe, ich bieten weer het eerste wat ik deed. Ik had mijn vriend, wat ik voor dem al best geleerd had. Ik rook eind aan en voel wie drugs voor. En dat is wat ze me verteld hebben. Die hebben me ook om eigen geboden, maar dan wil ik er niet wat gedaan hebben. Ik kan het niet. Maar die hebben me verteld voor fijn dat dat niet wat ik de opbouw. En toen ik de een guy, hij heeft me een beetje funny aan, zegt hij, wat voor? Dat is gleich weird. Hij deed ons voor drugs, maar hij zegt me, dat is gleich weird. Dat je schon genoeg erom. Aber weil ich immer mit einem Tag wir und sei nur Drugs deiden, ich fange auch an Drugs zu braten. Und was ich deed, ich würde über dem Anfang Rempel selbst vor zu holen von den Städten.
Ik had me dat bereid met een, hij wil me dan maar weer grens vieren. En ik wil dus bij de grens en hij wil even grens en dus ziet waar ik meer waar opheet en dan wil ik hier verkopen. So ik verkoop hier guns en brok zo'n drugs, dat brok een dal geld. So mir fehlt immer mehr Geld. So die guys, wenn ich da die Guns bring, die Rifles bring, sie beiden mir an, hey, wenn er eine Wessel fahren ist, würde ich nicht nehmen und doppelt so viel Geld mehr. Von hier nimmst du Drugs mit, darf ich aufstarten, von da bringst du uns Guns mit und dann schreiblich mit und dann kostet noch so viel Geld mehr. Und wenn ich von Geld geredet werde, dann werde ich verkauft. Dat wie du wirst das fürs Geloof an Geld. Yes. En zo wat hij mij dat is gezegd, ik verspreek dat voets, ik zeg voets ja, ik wil dat doen. En ik deed ook vier, wat een dag nu een kaart te tieten aan, kregen ze mij te houden, waar ik vast. En ik heb dat in jail in de States, in USA. Wat mij opvalt immer is, die boden mij het eerst in de Bijbel aan wat ik doen had. Zo'n kleine laden testament, ik geloof dat als een regel wat die allemaal hadden. Ik lees dat. Ik ga dat, want ik weer mij waar dat te doen ook. Ik word angst voor ogen ben. Dat we meestens Amerikanische mensen. En zo, ik weet niet gewend, ik word angst ben, maar toen we een andere die man ben, en hij had denzelfde dag wat ik toen nennt heb, had hij een vet. En ik wist daarvan, van zoveel movies wat ik al gekeken had. Wanneer ik niet voet wat maak doen, dan word ik word ik er niet weer komen handelen. So ik doe ook voetsmank, ik vet ook, ik probeer hem te helpen. En doe daar, kreeg ik de eerste tijd zo eraf ben behandeld, maar ik heb me door respect verdiend. Dat ik doe wie mank heb, en ik geen van een jaar niet moet in die man gaan ik. Maar ik heb me door respect verdiend, so. Ik weer op ben, maar het eten leven weer op ben schwaar. So, ik had een partner in mijn stoel en hij leert me te molen. Hij verstond zo even te molen, hij verstond tatoeages te maken. En wat hij deed, hij leert me dat. Hij zei, hier is fan geld. Wanneer die dit was fan gaan, die was fan geen geld verdiend. So, dat is wat ik deed. Ik leer me dat te boos van hem en dan kan ik door bij een kartentiet waar ik de zaal ooit zijn ben. Ik weer de einzige over de band wat er verstand. So, kleine, wer wonen ziet weer van de gangs, van de bonde band, maar die willen alle beelden je moet aan, alle tatoeages je moet aan. Ja, so, wat ik kan wel wat jij mee dan ween. Ze willen alle mijn vrienden zijn. So, dat, dus, toeval dat me compleet. Nu had ik dat gebied, nu had ik van die mensen, maar ik weer eigen stapt. Ik had hem verlangd om los te zijn. En nu in je beste tijd wat ik doe vast weer, nu je beste maand, dat ik dat papier onderschreven, een waiver onderschreven, dat ik door de ruit kan, dat ze me de steeds ruit stoppen kan. En dat was waard, zij stoppen me steeds ruit. En wat ik gestript hier weer het zoals ik nu niet wel weer gekomen. De dietje nam me niet aan, want dat is een bijzonder mens, dat is een jail geweest, die Hast du in ja gedaan? Ja. Lenen, stiller. Wusst du eine Person, und ich denke von dir, krieg an die Person, wo vielleicht Wesentliche sind. Ja. Aber vielleicht nicht mal eine Mann oder eine Paarhand oder beides nicht. Wo wusst du diese Person sei kennen? Dat Leben mit anderen Tag sein, ich baue mir von der schon noch. Ne? Aber das Leben hielt nicht ab. Wir hatten Futter im Himmel. No matter wo allein die falls, wo die jäst, wo schwor das erstmal die Menschen dran die. Hei as wie die. Hei halt die, hei war das Beste für die. Hei hat ein wunderbares Leben geplant für die, und die war schon am Herzen. Ich kann die garantieren, dein Leben wird sich einstellen, die war Freiheit finden, war im Leben. Vielen Dank, John, für das. Ich möchte die Möglichkeit, dass wir hier ein Teil des Programms mit. Du wirst nach wieder gehen und möchte die sehen und bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao. Ekjran wird in Bolivien produziert. Wenn du mit uns reden willst, schreib uns im WhatsApp Nummer 591 77 88 4479.
oder schreib uns im Facebook oder ein E-Mail nur ekjran@gmail.com.